Dagorde. Geef dit land toch niet over. Wij zijn nog niet allen dood. Al lijkt het bij wijlen somber. Ons hart blijft heroïs en groot. Geef het niet over. Verman u. Bezie het beminde bezit. Het erfdeel van onze vaderen is dit. Zij en ik en de felle rebellen, wij zwaaien geen witte vlag, maar verbeiden hardnekkig verbeten de trotse bloedeigen dag. Geef het niet over. Sta recht. Kerf uit uw wonden de etter. En vecht